vindt agrijpzoekerijen in Nederland niet leuk? Wie vindt dat niet leuk? Nou, wat is er nou vanochtend opgevallen? Nou, ten eerste behoorlijke opkomst, een goede stemming, een positieve stemming. En ik heb net aan de hand opsteken heel duidelijk begrepen dat we graag ondernemers zijn. Nou, dat vind ik het plusje die we hier met elkaar voor elkaar vaststellen. Want als het gaat om belangenwaardiging, dan doen we dat veel liever vanuit een positieve inslag dan vanuit een negatieve inslag. We kennen dat verhaal al een hak in het zand. Nee, wij zijn ondernemers, toevallig in de agrarische. En wij willen zaken goed doen, samen met onze omgeving. En ik denk dat dat bij de discussie naar voren komt, dat samen doen met de omgeving. En ik ben ervan overtuigd, als je belangrijk gaat, en je doet dat met de juiste argumenten, goed onderbouwd, geen gelul, nee, doe de kern. En dan met elkaar op tafel zitten, dat je met elke organisatie een overeenkomst komt waarmee te werken is. En als er een organisatie is die niet wil luisteren, dan komen we ons op tegen. Goed, ik wil graag de inleiders bedanken voor jullie inbreng. Ik heb begrepen, dat zou even zorgen, dat er een cadeau voor jullie is, althans een groente en fruitmand uit de kop van de rollen. Rode kool en witte. Nou, hartstikke dank iedereen. Ik ga u straks even een hand geven, maar ik vond het een goede inleiding en ik vraag graag om een applaus van de zaal. Positief bedoel ik dat we straks een lunch presenteren. U heeft het zelf ons netwerken. Gaat u ook al mee de stands langs